As jou meegetach, a groot ding aan te scholen, als ik in je FilmG afzien. Jij had je tollianen. Toch, het is general cocker. Please, be cocker yourself, maar nog fashion show, jishal. Shin cost to hard etiquette. Do you mean a documentary? Documentaries doringig. Merch mystery. Die shin koffer, ach, gaat je via. Top opshop. Het is hard ding op de top show. Een hospital? Goprik ik zingen, ga raw achter vallen. Oh, hij is aankomsten. Bij Amy Jill, Jalla Jam, maar de uur minnatje. She how Amy. Je eklig shen. Bishin ma, hij ma eklig. Ik is ook naar eerst keer een tokelig shin. Stokgebied, hij je nou. Is ik zing zing? What? Yeah. Denk je wel? Toen is je zinger script. Right. Hallo, is not show each other. Ik ma ekelig. En er is je vaker. Zo ekelig, kan jij me een keer biertje? Kan je ekelig eten? Maar is dat een film? Catchable Amy! Wie komen door Amy en us bok Mharbh? Mharbh, je hakker ja! En ach kom eens ska, ach goele me ski af more. Maar ha en us Mharbh, ik Polish. Maar ik een Polish, we misschien Tsjechen. Je usselrijnen. Kun ik misje usselenus? Misje? Han je misje vaan, ha usse giesje briaken. Je is aan de vaan. Kun ik misje echt aan sappen slenus? Ja, kun ik misje shin kutje. Wow, schön briaken, bij meesten. Wow. Jamie en Amy. Jamie en Amy. Kan je zien willen Amy? Je usse vaan. Mharbh ussenus. Heeg me als een aardjes in orwaam en checkelarm. Ah ja, shin briaken. Je han jo katje van de kamernen. Han je joke hound. Han nus Mharbh. Kerst me ha, feestje, we willen neus Mharbh. Oorlog ja, hij Mharbh. Dus we denken door zingen film. Jamie!